Een discotheek die het ombouwd wordt tot hotel vreegt om een heel soort aanpassings. Dat geldt ook voor Fire Palace, dat boutique hotel Katshuis te sil. Het pand zit er zo'n 1800. Ja, dit was vroeger een rijksmonumentaal pand. En ja, vandaar ook de mooie plafonds en de lambrisering en de marmeren vloeren. Er wordt onder nog wel werken, maar het begint er daar al aardig op te likken. In mei met dit pad, dat bestaat uit zeelen, iepen. Deze is al aardig klaar. Ja, deze is leidend voor ook de rest van de begane grond. En natuurlijk ook weer met elementen naar het terras toe en naar de kamers toe. Op de eerste verdieping liep het heel hoors. Daar is duidelijk te zien dat de heupen daar rond 2012 vaker losgingen. Ik sta nu op de dansvloer onder de lampen. Ja, nou, er zijn ook al heel wat lampen weggehaald. Die staan daar in een hoekje. Maar ja, dit was vroeger de discotheek. Dat is echt te zien aan de prijslist die er hingen. De stickers en de bierviltjes. En de DJ-set, al zit het stof er wel op. Alle restanten worden nu voor het hellen, zodat deze hele verdieping na december op een scheppen kan. We zijn momenteel hier aan het slopen. Er wordt hier pas in het najaar wordt hier gebouwd. En de bedoeling is, waar we nou dan momenteel staan, om 3 kamers te realiseren en aan de andere kant nog 2. De verbouw wordt in fasen dienen. Alle winters moet er een verdieping onder handen genomen worden. Daar trot door het nog wel 3 jaar voordat het hele hotel volslijn klaar is.